Het land van Mazeniers heeft iets met keramiek. Elke oplettende bezoeker van de regio zal dat snel in de gaten hebben. Dat het gebied een keramiekhistorie heeft van duizenden jaren, zal men zich evenwel niet zo snel realiseren. Het land van Mazeniers was door de natuur voorbestemd om een keramiekgebied te worden. De uitgestrekte bossen leverden het hout voor de ovens. En de Maas, maar ook de Rijn die hier vroeger gestroomd heeft, hebben er klei afgezet voor zowel de fijne als grove keramiek. In Museum het Petershuis treft men regionale keramiekvondsten aan, vanaf prehistorische tijden. Ze zijn hier zeer waarschijnlijk ook vervaardigd. Vanaf de 17e eeuw zijn we redelijk goed op de hoogte van de pottenbakkersactiviteiten. De Gennepse pottenbakkers vervaardigden destijds keramisch gebruiksgoed, dat tot in de verre omtrek bekend was. Het wordt tot het Nederrijnse aardewerk gerekend en men komt het in diverse musea tegen. Het tegeltableau in het Gennepse stadhuis herinnert aan deze bloeiperiode van het Gennepse aardewerk. Door de industrialisering kwam aan de ambachtelijke vervaardiging van keramisch gebruiksgoed een einde. Met name de fabriek van Petrus Regoe in Maastricht zorgde voor een moordende concurrentie door een massafabrikage. In het land van Mazeniers volgde men na verloop van tijd deze ontwikkelingen. Men ging zelf op industriële wijze met de klei aan de slag. Behalve steenfabrieken ontstonden er vele bloempotjesfabrieken, met name in Milsbeek. De klei daagde menselijke creativiteit uit en aldus ontstond het Milsbeeks Bond, beter bekend als het Limburgs Bond. Inmiddels hebben de Sphinxfabrieken van Petrus Regoe en de bloempotjesfabrieken hun activiteiten moeten staken. In Milsbeek is de laatste bloempotjesfabriek in Nederland tot een museum geworden, Museum de Jacobsladder. Men ziet er onder andere hoe in vroegere tijden bloempotten gefabriceerd werden, maar tevens ziet men hoe de keramisten zich weer aan de veranderende tijden hebben aangepast. Zo treft men er muzikale keramiek aan in de vorm van keramische fluiten. En zelfs een keramisch draaiorgel is er uit de creatieve handen voortgekomen. Kortom, creativiteit met klei kent praktisch geen grenzen. Dit kan men het beste zien op de Keramisto in Milsbeek. Het is een van de grootste keramiekmarkten van Europa. De markt wordt al meer dan een kwart eeuw jaarlijks door de keramisten uit het land van Mazeniers georganiseerd. Op de Keramisto beseft u pas goed hoe de keramiek in het DNA van de regio zit.